Dijk, voorzitter van het IPCO. We gaan over tot het officiële moment het tekenen van de afsprakenlijst. Statement, sorry. Ja, dank voor het woord en een hele goede middag. En volgens mij mag ik bijna Bontardi zeggen bij deze. Ja, als voorzitter heb ik bij alle delegaties natuurlijk ook dit IPCO mogen leiden. Heb ik met heel veel plezier gedaan. Ik denk dat we terug kunnen kijken op 3 hele bijzondere dagen. We zijn natuurlijk vrijdag al begonnen. En ook op zaterdag een aantal echt intensieve, maar ook hele belangrijke discussies met elkaar gevoerd. Die ook in de afsprakenlijst terugkomen op het gebied van onder andere de geopolitieke ontwikkelingen. Democratisch deficit, zoals dat ook in het ongevraagd advies van de Raad van State aan de orde is geweest. En ik mocht ervaren dat dat in een hele goede verstandhouding ging. En we weten allemaal dat er ook verschillen zijn, maar we hebben dat op een hele mooie manier mogen doen. En ik denk dat die verschillen, maar ook de eenheid daarbinnen heel mooi tot uitdrukking kwamen in het bezoek wat we juist ook vanochtend hebben mogen brengen aan ons staatshoofd, zijn majesteit de koning, die zelf ook refereerde aan het feit dat hij in de troonrede ook al had benoemd dat er verschillen zijn, maar dat we ook dingen met elkaar delen. En ik denk dat juist dat aspect ook de afgelopen dagen mooi centraal heeft gestaan en we ook terugzien in die afsprakenlijst waar zo dadelijk ook de delegatieleiders nog op bevraagd kunnen worden. Ik wil in ieder geval nog van de gelegenheid gebruik maken om dank te zeggen aan die delegaties voor het feit dat we dit gesprek ook zo goed hebben kunnen voeren met elkaar. Dat is aan u allen te danken. En dat wil ik ook doen richting alle inleiders en degenen die ons hebben ontvangen. En natuurlijk ook alle mensen die ons ondersteund hebben bij dit belangrijke proces. En dan zou ik graag het woord terug willen geven, ook richting de woordvoering voor het verder begeleiden van de ondertekening van die afsprakenlijst. Waarna ook de pers natuurlijk gelegenheid heeft om verder vragen aan de diverse delegaties te stellen. Dan geef ik nu het woord terug. Dank u wel. Volgens het programma gaan we nu over tot het officiële moment van het tekenen van de afsprakenlijst. Is dat correct? Ik check het even. Dus nango de sige nos live dank ik bosantei. Abi ko jibo maki. Nos har ma conferência de imprensa de IPO botan be sige esaki. Nesse momento na aqui finalmente não estou tomando lugar. Lá se momento que não está sendo na pantalla na mais grande. Se está sendo difícil. É busquei. É uma busquei. Busquei. Tem que bom não só isso. Já tá bem. Conosco. Welkom bij de persconferentie van het IPCO. Misschien wel interessant voor de laatkomers. Op dit moment zijn we bezig met de ondertekening van de afsprakenlijst. Dank u wel. Dan geef ik nu graag het woord aan de heer Sneek, voorzitter van de Staten Aruba. Hallo, bon dia daar in Aruba en hier goedemiddag. Voor ons was het een genoegen om hierbij te zijn, om over deze verschillende punten te discussiëren, zeker democratisch deficit, de geopolitieke ontwikkelingen. Kijken hoe alles gaat met onze kinderen daar in wat betreft onderwijs in zijn totaliteit. En vanmorgen hadden we de mogelijkheid gekregen om een bezoek aan zijn majesteit de koning te brengen. Dus voor ons zeker een goede werkweek. En ziende naar Aruba in februari. Dank u wel, dat was kort en krachtig. En we hebben een prachtige groepsfoto ook van het bezoek gezien. Dan geef ik nu graag het woord aan de heer Braunbeel.
voorzitter van de staat Curaçao. Bon dia. Good morning, goedemorgen. I think I can say to beste collega's en vrienden van het Koninkrijk. Namens de Staten van Curaçao wil ik mijn oprechte dank uitspreken voor de organisatie van deze IPCO. Onze dank gaat in het bijzonder uit naar de Staten-Generaal van Nederland voor het gastheerschap en naar alle delegaties voor hun betrokkenheid, inzet en openheid tijdens deze waardevolle bijeenkomsten. Tijdens de openingsdag sprak ik de wens uit dat wij een concrete bijdrage zouden kunnen leveren aan de formulering van de afspraken die tot positieve resultaten leiden in de samenwerking tussen onze landen, in het kader van de gezamenlijke vastgestelde discussieonderwerpen. Vandaag mag ik met trots zeggen dat het is gelukt. We hebben geluisterd, gesproken en bovenal elkaar gevonden. Van onderwijs tot klimaat, van koninkrijksrelaties tot zorg, we hebben bruggen gebouwd. En ik kijk met vertrouwen uit naar het vervolg en zie er naar uit om elkaar weer te ontmoeten tijdens het IPCO in Aruba. Dankjewel. Ja, Braunbeel, dat klonk als verbinding uit de toespraak van de koning weer, dus dat is fantastisch. Nu is het woord aan mevrouw Westcott Williams van de voorzitter Staten Sint Maarten. Thank you and a good afternoon here from the Netherlands, and of course a good morning to those who we are also speaking to across the ocean. I join my colleagues in expressing sincere words of appreciation for the concluding of this IPCO here in the Netherlands in the month of September. In a very special way, I want to say thanks to our host, the Dutch chambers, both first and second, and their staff, who have done their utmost to make sure that we could have finalized the IPCO decisions in a positive, constructive, yet very clear way in terms of the topics that we discussed. It was also an extra plus to the IPCO to be able during this visit to make a visit, to pay a visit to His Majesty the King. It was for all our delegation members quite a interesting part of the entire IPCO discussions. And like my colleague stated, you would notice a difference in this particular afsprakenlijst, because what we attempted to do was really concretely identify and name the issues that are playing throughout the kingdom. You would notice once you receive the afsprakenlijst that there's a lot of reference to education, and it is about the success of our students. What level of school, what is important for the islands to make sure that our students can return after their study. So it was very much in the context of students' success. Throughout the kingdom, the matter of aging, vergrijzing, is an issue that we are all concerned about, because all communities are aging. None of us are stopping at a particular age. So that's important. And what we have identified here is that the kind of systems that currently are in the Netherlands identifying the demographics and the trends in aging is something that we believe all of the islands can profit from in terms of how you go about establishing trends and looking at the developments. You can imagine that in an IPCO in September 2025, the delegations could not do without talking about geopolitical developments. It has been brought up. It is a concern throughout the kingdom, but you can imagine with the current developments in the Caribbean part of the kingdom, that is an extra concern for the small islands part of the kingdom in the Caribbean. So the geopolitical issue is one that must have our constant attention, and the parliaments of the countries must be informed, and informed in a timely manner in terms of these developments. And how could we have an IPCO and not discuss constitutional matters? So again, we needed to make very clear
that after many years and many versions of the dispute regulation, the geschillenregeling, the one that has just recently been presented in the Rijksministerraad, is actually a product of the IPCO delegations. But of course, we as parliaments, the Caribbean parliaments, could not turn in a draft law, so it went through the Kingdom Council of Ministers. But again, it's a product of a lot of work, a lot of disagreements, and then agreements, and we are happy that it is at least now at this stage to be handled. And I look forward to having the discussion when it comes up in the second chamber, etc., with our colleagues from the two chambers that actually will have to approve such a kingdom law. And the democratic deficit, as you all will know and will see in our afsprakenlijst, this too is very much on the agenda. A committee has been identified in terms of that there will be a committee. We know what the task is, and hopefully we can round that off soon so that they can go work on the democratic deficit and report to the parliament. So all in all, at the beginning of this IPCO, I made my concern known about us not really following through with previous decisions that we have taken. And that has to do with a lot of reasons, no fault of any one particular government or parliament, but it has led sometimes to us redoing and doing things over. We have decisions that have been taken by the IPCO, meaning all four parliaments, the dispute regulation being one, but others as well. We have spoken about consensus kingdom laws and the fact that this is a raar beestje eigenlijk, if you look at de wetgevingstraject van een rijkswet bijvoorbeeld. Daar valt consensus rijkswetten wel onder, maar de procedure hoe te komen tot een consensus om een consensus rijkswet te hebben, die is niet uitgestippeld. En dat moeten wij nu echt doen. So the matter of consensus kingdom laws in the whole constitutional matter, that was also something that we pay a lot of attention to. So I mentioned geschillenregeling, democratic deficit, the matter of consensus kingdom laws. But at the end, so now at the end, I can inform you that I am happy with the outcome for more than one reason. The way that the discussions went, and the respect that we all showed for each other, even though there might have been differing opinions, and then to come to a conclusion, afsprakenlijst, in which you see some of these matters that are important for all of us identified as such. So again, I want to end with thanking our host, and I look forward to continue working on these afspraken and during the next IPCO. Thank you. Thank you very much, Mrs. Westcott Williams, for your very clear and passionate statement. This also learns we need to find a Dutch word or English word for afsprakenlijst. Ik ga verder in het Nederlands. Het woord is nu aan de heer Rozenmuller, voorzitter van de Corel-commissie, maar hier in deze hoedanigheid als delegatieleider van de Staten-Generaal. Dank u wel. Dank voor de vriendelijke woorden van de collega's als het gaat om het organiseren van dit IPCO, waarbij ik die complimenten en vriendelijke woorden gelijk doorgeef aan iedereen achter de schermen die daar vooral het levendeel van het werk verricht heeft. Dus de staf, iedereen die dat ondersteunt en iedereen die ten dienste is aan het vlekkeloos organiseren van dit IPCO in deze Eerste Kamer. Dank daarvoor. Ik kan naadloos aansluiten bij wat de collega's inhoudelijk gezegd hebben als het gaat om de onderwerpen die we besproken hebben. En ik ga dat voor het gemak niet herhalen. Er zijn misschien 3 dingen die ik zou willen zeggen. Het eerste is, het is toch goed dat we dit IPCO gehouden hebben in een situatie waarin in Nederland over een maand verkiezingen zijn. En we met elkaar een maand of 3, 4 geleden gesproken hebben over de vraag, ja, heeft dit nou zin of niet? Lukt het nou of niet? Staat het hoofd van de parlementariërs nu naar het IPCO of naar de campagne vooruitkijkend? En ik denk dat het heel goed is geweest dat we met elkaar gezegd hebben, we zetten door. Dat blijkt ook uit de afdronk van de afgelopen dagen. En wat ik daarmee eigenlijk wil zeggen, dat is toch dat misschien een leerpunt is. Laten we niet te makkelijk in een politieke situatie die wellicht aanleiding is om het IPCO te verschuiven, het IPCO toch door laten gaan. Dus dat is de waarde van het IPCO, zou ik willen onderstrepen, ook in een situatie waarin in dit geval
de Tweede Kamer over iets meer dan een maand ontbonden wordt. En dan gaan we collega's niet terugzien, maar desalniettemin heeft het denk ik veel waarde. Tweede is over de inhoudelijke onderwerpen die we behandeld hebben bij het IPCO, hebben collega's al het een en ander gezegd. Ik zou ook nog iets willen zeggen of onderstrepen over de sfeer waarin dat gebeurd is. Collega's spraken allemaal over collegiaal, transparant, open en dat is ook zo. En sommigen van ons kunnen dat in een ontwikkeling zien over een groot aantal jaren. Daar hoor ik toe. Ik moet zeggen, ik ben eigenlijk wel getroffen door het feit dat over de jaren die sfeer binnen het IPCO steeds beter wordt. En dat is ook een basis om uiteindelijk onze bevolkingen beter te dienen. Want die verbinding die we met elkaar hebben in het Koninkrijk, heb ik al 35 jaar geleerd, is het first and foremost all about relations. En als die relations niet goed zijn, dan komt het ook niet aan op uiteindelijk concrete, uitvoerbare dingen die voor de bevolking van groot belang zijn. En als het omgekeerd wel zo is, dat die relaties wel goed zijn, dan is dat een hele goede bodem om uiteindelijk concreet voor de bevolking van de dingen zichtbare resultaten te boeken. Of dat nou is op het punt van het versterken van de democratie, om te kijken hoe we het onderwijs en de jonge generatie, vooral van de jongeren in de drie landen van het Caribische deel van het Koninkrijk, of dat is op een ander onderwerp. Het gaat erom dat we, wat mij betreft, ook nadenken over wat is de next step met betrekking tot de concretisering van datgene wat we als IPCO doen. En wat dat betreft zie ik dat als een doel in een groeimodel waarin de richting de goede is. Tot slot, misschien ook een reflectie op de kerst op de taart. Dat was het natuurlijk vanmiddag, het bezoek aan de koning. Ja, en laten we heel eerlijk zijn. In Nederland heeft de koninkrijksrelatie eigenlijk niet zoveel prioriteit. En als we één ding van de koning kunnen leren, dan is het wel zijn passie en zijn betrokkenheid bij het koninkrijk als geheel. Ik denk dat hij al die gesprekken die wij 2 uur lang met hem gehad hebben, nauwelijks hoeft voor te bereiden, want hij weet gewoon waar het over gaat. En ik denk dat dat voor Nederland een heel mooi voorbeeld is, ook voor de Nederlandse politici, breder dan de mensen die in de Tweede Kamercommissie en de Eerste Kamercommissie zitten, om je te realiseren dat ons staatshoofd er echt tot in de details in zit, zich breed en frequent laat informeren en het voor hem veel meer een prioriteit is dan voor de gemiddelde Nederlandse politicus. En ik zou willen dat het voor die gemiddelde Nederlandse politicus die prioriteit heeft, zoals ik dat bij de koning heb mogen ervaren. Dank Paul Roosmuller voor deze samenvattende woorden. Dan starten we nu met de Q&A vanuit media. Vriendelijk verzoek is de microfoon te gebruiken en even kort aan te kondigen namens wie u spreekt. Goed, Otti Thomas van de Amigo. De geopolitieke ontwikkelingen was een belangrijk onderwerp op de agenda. Inwoners van het Caribisch deel van het Koninkrijk maken zich grote zorgen over de geopolitieke ontwikkelingen. En ik vroeg me af wat voor boodschap de Caribische delegaties hebben voor de inwoners van hun respectievelijke eilanden. I think I will be answering that question, and I will do it in Papiamento. So, yeah. So, thank you. Esa é uma situação muito importante, então, seguro que nós tour como país nós purba enfocar mais tanto quanto possível para pôr o ponto aqui também alto riba agenda, não somente de Corsau, não de Aruba e tampouco de São Martin, mas de Inter-Reino. Para nós, em todo caso, é muito importante riba a conversação e a discussão relacionada com e seguro e desenvolvimento que nós estamos mirando na área do Caribe. Punto crucial que a delegação de Corsau, netamente, nós podemos mirar como nós lograr
transformar y llegar a algo que está más fuerte y más mío que lo por aportar a nos seguro na nossa comunidade na demanda de Caribe, de Reino, que está esforçado entre outros corsos conjuntamente com Estado General mesmo, e não porque assim informar que Paulo ajuda a moldear e desenvolver e transformar a proposição ao final para estar o que ela vira, assim agora é que seguro tendo em conta que a situação aqui está querendo em desenvolver, então quizás está empeorar. Intención de ahora es entonces lo que no se logra llegar a esta meta nos lo convoca en el momento que está de importancia y urgencia presidium ng overleg die entre países de reino para toch nos logra llegar na información. Realidad marana e situación aquí está específicamente desarrollo ng rondo di área di Caribe taku nos ting hopi mínimo na información. Anto esa que no tan anoso, pero na hulana me same y na Aruba también me son cosas y se matan. Pues para nos esa que da hopi importante do nos van a di presidium overleg ng aki que nunca da batasina dus que pode llamar uno urgência, sorry, nossa palavra também para next EPCO, essa aqui estava uma proposição de Aruba para next EPCO, e ponto aqui, então briefing técnico marana especificamente desenvolvendo que tem em torno essa aqui que dá põe alto riba agenda, então passina também nos mostra nossa comunidade que essa aqui está muito importante para nós, consequentemente para Reino também. Ik heb een pregunta. Mijn vraag, ik ben Johnny Angelica van Curaçao, Hou Radio Curaçao en Hou Radio Bonaire. Mijn vraag is, wat is er concreet bereikt omtrent de democratische deficit? Sarah, you wanted to add on the question of Hati? So yes. Let me do that first, and it's just to emphasize what my colleague from Curaçao indicated, and then in this case English, because as you know, these islands are, while not close in distance, we are very close in terms of the bond. And so if Aruba and Curaçao are hurting for whatever reason, we feel it, and the other way around. So it was important for us to not only take note, which we got in a presentation, of what a current situation is, but to make a very concrete decision of the IPCO that if there's one topic that deserves us to be able to come together on the spur of the moment, it should be the geopolitical development. So outside of the regular IPCOs every 6 months, more or less, on this topic, we have, as my colleague indicated, we have agreed that we should be able to get together and discuss it, because as you can imagine, this could change from one day to the other, positively or negatively. And we just, as parliaments now, we just want to be informed so that we, in a responsible way, can inform our people as well. It's not about creating any type of panic, but an informed people can make informed decisions about anything that is on the horizon for us. So I wanted to add that, and then to come to the question regarding, jij wilt ook iets toevoegen? Ja. Nou, ik wil iets onderstrepen eigenlijk vanuit onze delegatie, want wij liggen nog verder weg natuurlijk dan de eilanden die dicht in de buurt van Venezuela liggen, in eerste instantie Aruba en Curaçao, maar we hebben natuurlijk ook nog Bonaire, wat een onderdeel van Nederland is en ietsje verder weg, maar toch heel dichtbij ligt. Desalniettemin heeft deze gedachtenwisseling, zowel de onderlinge discussie als de presentaties, ons als parlementariërs nog eens extra gescherpt op het feit dat we aandacht zullen willen en moeten vragen voor de veiligheid, die nou eenmaal een koninkrijkstaak is en die ook voor een deel belegd is
in de interactie tussen met name collega's in de Tweede Kamer en de minister van Defensie en Buitenlandse Zaken. Dus het zal door ons hoger op de politieke agenda gezet worden. En wat we ook gezegd hebben, maar dat heeft collega Brownbill al gezegd, dat is dat als er welke aanleiding dan ook is, dat we direct in onderling overleg treden om ervoor te zorgen via dat presidium dat we de acties ondernemen. Wij weten ook wel dat we geen regering zijn, dat we parlementen zijn, maar dat we elkaar snel weten te vinden, omdat het veiligheidsgevoel of onveiligheidsgevoel snel door parlementariërs besproken moet worden om te kijken wat voor actie je er vervolgens op zou kunnen zetten. Maar was daarmee de vraag van Angelica beantwoord of nog niet? Nee. Okay. Kunt u die vraag nog even herhalen voor de helderheid? Alsjeblieft. Wat is er concreet bereikt omtrent de democratische deficit? Yeah, I can start. And yeah, so quizás importante. De último afsprakenlijst nos abati una decisión como país de reino, entonces nos toma decisión que para nos papia hopi di tema aqui acaba. Den imita quiere seguro vos por mira den e prome discurso di collega Westcott Williams ela para hopi que tu riba e candidato di ayanan ku ela experiencia den e plataforma epco aqui, então ela indica também com tanto a papia di e tema aqui, então e pensamento que llega al final tá que nos não agotar e argumento na marana e tema aqui, então epo di último ano mostra nós que nós como político na conversa hopi, pero nós mira que nós deskundigen nós profissional também que aportar com kennis na e tema aqui. Consequentemente, driva e último afsprakenlijst, nós tomamos a decisão que nós vai instalar comissão, werkgroep die forma por profissional, pues experto que lo tiene que vai recomendar e plataforma EPCO al final riba quate direção ideal que los cinco vai. Maneira boa por também temos processo aqui Raad van State também aduna spontane advies, anto aduna também espaço na cada de respectivo parlamento para expressar uma opinião também riba e consejo aqui também. Então, lamentavelmente, nós no momento aqui não recebi se ainda de parte do governo de reino na posição riba reação de cada de respectivo parlamento, pero ponto crucial se que nós logra chegar na jeta, que o team de workgroup que nós instalado último afsprakenlijst, lo tenho vai começar que trabalhar no momento aqui, pero bana di esse também, para nós também estava hope importante, riba, nós também para nós mesmos, seguir monitorear e desenvolver de reino aqui. Então, senhor Rosso me la indica, então, algum colega de Aruba também indica, tem IPCO aqui, me por assim, que nós focus hope bastante riba a relação que nós temos com outro aqui, então, me por reafirmar que nós como país não trabalhando em direção de samenwerking e stop de punta de riba outro. Quer dizer, stroba nos hopi, então dividir nos hopi, pero me quer que agora aqui seguro nós tem a ruta correta, então nós podemos seguro que aqui lo tem e lo hiba nos mais cerca. Pa hasi e contesta cortico, exemplo vivo tá, nós pensa hopi biaco ora custo afetar nós, tá não só é afetar, pero nós por mira que problema não conhecem hopi na corção mês, que tá vergrijzing, com eta tema e problema não de corção só, não de Aruba só, não de Sint Maarten só, pero de Holanda também. Pois nós a realizar que tem hopi mais fundo que hala nos cerca de outro, então nós vai começar a enfocar mais riba e lo que não hala nos mais cerca de outro. Dan gaan we over naar een volgende vraagsteller. Wie heeft er nog een vraag? Excuses. Goedemiddag. Bon dia. Ik zou toch even terug willen gaan naar de vraag van Amigo. Want u zei, wat is de boodschap dat wij eigenlijk hebben na dit IPCO
aan ons volk. En ik denk als aanvulling wat onze collega's van Curaçao, Nederland en Sint Maarten hebben gezegd, in het belang van koninkrijksstructuur en ook qua veiligheid in de regio. Sowieso versterking van onze banden onderling en afspraken ook op het moment dat we nodig achten dat we dat samen kunnen doen. Dat is belangrijk. Wij blijven in ieder geval in elk parlement, dus ook binnen commissies, maar ook als geheel, ook van onze regering ook aandringen dat we dan extra informatie, dus structureel krijgen voor wat betreft strategies en mitigatieplannen. Dus dat is ook dan heel belangrijk, dat we dus die informatie kunnen krijgen. Dus voor ons volk, dat wij on top zijn en dat wij dat ook heel belangrijk vinden, dat wij dus die informatie kunnen krijgen. Dank u wel. Ja, dankjewel. Even terug naar de vraag van het democratisch deficit. Het is belangrijk te onderstrepen, it is important to underline that in the decision regarding getting the experts to work together, it was clearly established by the last IPCO that this is not to go and do over research that has already been done. It's actually to look at the existing reports and kind of give an overview and bring it to actualization of today. That's so I think that's important to note. And in addition to that, it's not only because the democratic deficit is not an alone standing issue. It ties into our charter, it ties into different legislation. And so in our mandate, our opdracht to the committee, once we formalize that, is also some articles in the charter that have been taken along that are associated with the issue of democratic deficit. So I think it's important because I can imagine that persons would ask, but this is de hoeveelste IPCO dat jullie melding maken van het democratisch deficit. Dus om duidelijk te stellen dat het niet gaat om in herhaling te treden in wat reeds onderzocht is, maar om gewoon even een overzicht te geven van wat er allemaal is onderzocht, wat die conclusies waren. Maar ik laat het overige aan de commissie. Zij moeten nagaan wat ze precies gaan onderzoeken. Maar in elk geval, het is niet, laten we weer opnieuw beginnen. Het onderwerp is te vaak al op de agenda geweest. Bom dia, meu nome é Fara Bucau de Aruba e Anus. Eu quero responder uma pergunta riba que trata da Rijkswet. Dat het in discussie riba Rijkswet per Kiko de conclusie of Kiko kulo hasi se lo tra een kaart de Eerste Kamer, maar dat de Kamer dus problema nota agora que no Parlamento não mais, o problema está governo com governo. O governo holandês a aceitar Rijkswet com não tem consensus, então o governo de Aruba também entreguedos. O problema tem não, e o único caminho está a Tweede Kamer. Eerste Kamer luma uma carta para a Tweede Kamer para atender que assunto aqui com o governo. Als uw laatste punt is of wij als Eerste Kamer een brief gaan sturen naar de collega's in de Tweede Kamer, is het antwoord nee. Oké. Dat gaan we niet doen. Als wij iets vinden, dan bellen we elkaar op en dan, of we lopen even langs, zou ik maar zeggen. Zo gaat het meestal. En als het gaat om de status van de Rijkswet, ja, dan is het zo dat ik niks anders kan zeggen als dat hij het normale beloop heeft zoals dat in het parlementaire proces gaat. En dat is dat we advisering krijgen van de Raad van State, dat er soms internetconsultaties plaatsvinden, dat vervolgens met al die informatie de wet komt bij de Tweede Kamer. Bij een Rijkswet is er dan de gelegenheid, zoals u zelf weet, dat gedelegeerden vanuit de landen kunnen participeren in het debat. Nou, afijn, al die spelregels kennen we met elkaar. Maar deze Rijkswet zal dan geen andere route kennen dan die. En vervolgens weten we natuurlijk ook dat er hier en daar verschillend over gedacht wordt. En dat zal elke parlementariër namens zijn fractie
dan allemaal wegen op een manier die hem of haar goed dunkt. Zo gaat het dan. Want ja, de Kamer is dan uiteindelijk, komt tot een uitspraak, Tweede en Eerste Kamer, via een meerderheid die zich daar dan moet vormen. Dan zie ik een vraag op het beeldscherm. Gravier Kratz. Senhor Kratz, me agradecido por pergunta aqui. Então, tem hora importante para nós por base aqui seguro como político não nos põe espelho nos dilante. Então, nós realizar para nós mesmo verdade, nossa será as prakas leis. Então, dificilmente nós não para ter uma estrutura institucionalizar para nós por bem-back ribe as prakas e cumprimento de as prakas aqui. Consequentemente, para aqui nós tomamos decisão que tour EPCO moving forward, lo vai para que tu na lista de decisões e Kiko nos cumpre, Kiko nos não logra cumprir com ele. Assim, de forma purba institucionalizar para o nível de plataforma aqui mesmo, que nós só nós cumpre com o que nós falamos também ao final. Pa especificamente dois pontos que eu menciono de então me quero quizás importante me para que tu toque na che para o que trata estudante não se logra tratar o tema de underways de uma forma hobby mais amplo. De caso de para o que trata de comissão que lo tenho vai investigar o aspecto na marana estatuto então al final também é déficit democrático aqui na nossa informar que para as práticas aqui nossa informar que para tem tempo hobby artigo, nós lo vai ter comissão aqui de forma funcional, então que já cabe agora para o next EPCO nós espera desenvolvimento e rapporta para na trabalho. Dank u wel. Voor wat deze vraag betreft, moet ik zeggen van de eerdere afsprakenlijst, voor wat de democratisch deficit betreft, voor december zeker zullen we een commissie vastgesteld hebben, zodat die hun werk hierover gaan doen. Voor de studenten moet ik zeggen dat studenten blijven constant op de lijst van de afsprakenlijst en van het IPCO. Want voor ons is het belangrijk om onze studenten, want er zijn telkens nieuwe dingen die naar voren komen. Nu moet ik zeggen, bijvoorbeeld voor Aruba zeker. De kinderen moesten hier naar Nederland komen om een BSN-nummer te hebben. Nu kan dat in Aruba zelf. Een jaartje voordat de kinderen hier naartoe komen is dat bereikt. Dus dat is iets dat we al jaren over hadden. Duo heeft nu een lokale accountnummer. Dus zijn dingen die via de IPCO zijn behaald. En de geschillenregeling is een wet die meer dan 12, 13 jaar waren we daarmee bezig. Nu uiteindelijk is er een concept ingediend. Dus die zijn 3 voorbeelden van afsprakenlijsten die we wel kunnen zeggen die we ze hebben afgehakt. Yes, and to add to my 2 colleagues on this point, it has, as colleague Brownbill indicated, it has been an issue for the IPCO itself in terms of wat van de vorige afsprakenlijsten hebben jullie nu gehaald in deze IPCO? En vandaar dan de afspraak dat wij dat elke IPCO zelf moeten kunnen nagaan. Van wat hebben jullie gedaan? Want het houdt veelal in dat de parlementen bij hun regeringen moeten aankloppen om bepaalde informatie aangeleverd te krijgen. Daar zijn wij verantwoordelijk voor, zodat wij bij de andere IPCO kunnen rapporteren. Dit is de toestand en hier willen wij het over hebben. Maar zoals collega Sneek ook heeft gezegd, het is een
een voortschrijdende observatie die wij moeten hebben van wat is er nu belangrijk, wat hebben we bereikt, wat zijn de ontwikkelingen geweest. Dus enkele van de zaken die moeten wij gewoon continu ter monitoring op de afsprakenlijst van het IPCO hebben. Dank u wel. Dan kijk ik nog eventjes rond. Misschien mag ik één zin toevoegen, want ik ben het daar helemaal mee eens. Maar laten we, dus als de vraag een ondertoon heeft van, ja, maar realiseren jullie ook dingen? Dan zou ik willen zeggen ja, want daar zijn de voorbeelden van genoemd. In eerste instantie door collega Sneek, zijn een aantal voorbeelden genoemd. Maar tegelijkertijd, wij zijn parlementen. Wij zijn geen regeringen. En dan komt het ook aan op het controleren en aanspreken en aansporingen van je regeringen, om daar de beslissingen te laten nemen die in onderling overleg moeten worden genomen. Dat is toch ook een beetje de constitutionele verhouding zoals we die met elkaar hebben. Ondanks, zou ik maar zeggen, onze wens om zoveel mogelijk te bereiken voor onze mensen in de diverse landen. Prima, dan kijk ik nog even digitaal of er nog vragen op het scherm zijn. Dan kom ik, Rickard, dan kom ik daarna terug bij u aan tafel. Rickard, u mag uw vraag stellen. Ja, u hoort mij. Goedemorgen, goedemiddag, Montali. Ik moet mezelf excuseren, want ik ben iets later ingevallen in de persconferentie. Ik weet niet of er gesproken is over de Rijkswet, het concept Rijkswet is ingediend voor geschillen. Is daar tijdens de IPCO over gesproken? Quizás, Rick, saludo. Quizás no uitgebreid. Te zien que colega Westcott Williams ya indica en su primer adres na pa rueda de prensa aqui que queda entregar un concepto. El concepto aquí está viva que sostén y a carga durante el proceso aquí, el sostén del país del lado del Caribe, del Reino. Anto, consecuentemente, aquí su proceso lo tengo baicana para por llegar al final para tratamiento del Estado en general. Ja, ik ben eigenlijk wel benieuwd naar het standpunt van met name Nederland over die concept Rijkswet. Zou de heer Rozemuller wellicht iets over kunnen zeggen? Nou, niet inhoudelijk, wel procesmatig. Want inhoudelijk gaan we daar natuurlijk over spreken. Maar wij vinden het wel een echte stap vooruit dat er nu iets ligt van uit de landen. Meer in het bijzonder, dus vanuit de regering van Aruba, geloof ik, is het initiatief genomen. Maar het is breed vanuit Aruba, Sint Maarten, Curaçao. Dus dat is goed. Het statuut spreekt over het feit dat er een geschillenregeling moet komen. Hij is er niet. Dat gat moet gedicht worden. Dat is tot nu toe niet gelukt. En ik heb zelf in een van de gesprekken gezegd, kijk, een van de dingen die koninkrijksrelatie soms wat ongemakkelijk maakt, dat is dat er dossiers zijn die achter ons aanslepen, die lang duren, die we niet van tafel krijgen. En dit is een poging om het dossier van de geschillenregeling van tafel te krijgen. Nou, we gaan daar inhoudelijk naar kijken. En eigenlijk is het ook aan marge even van de presentatie van Paul Comenentia vanuit de Raad van State aan de orde gekomen. En wij gaan dan vervolgens natuurlijk wat mij betreft zo spoedig mogelijk dat inhoudelijk behandelen. En dat zullen dan weer fracties voor zichzelf afwegen. En wanneer denkt u dan dat daar een beslissing over genomen wordt? Is dat al bij een volgende IPCO? Nou, de beslissingen over de geschillenregelingen worden niet genomen bij IPCO. Die worden genomen in de Tweede Kamer en in de Eerste Kamer. En dat is natuurlijk een Rijkswet, dus dat gaat ook weer op de procedure zoals ik net gezegd heb. Maar ja, daar zal best nog wel even tijd overheen gaan. Want ook hier geldt weer dat de Raad van State zich daarover zal moeten buigen. En alle processen die daarmee samenhangen. Dat is niet om het niet snel te willen. Maar dat is erop gericht om wetgeving die uiteindelijk in het staatsblad staat,
op een goede, inhoudelijke, zorgvuldige wijze te laten plaatsvinden, zodat het ook een wet is die de toets der kritiek kan doorstaan. Want beter geen wet dan een slechte wet. En hier is de bedoeling dat het een goede wet wordt die voldoet aan datgene wat in het statuut ons opgedragen is. Dank u wel. Dan was er hier aan tafel nog een vraag. Sì, toch me quero perguntar, promeco a reunião de tripartite e IPCO a tomar lugar. No saco nos romanos BES havia solicitado no parlamento de tudo três islas na CAS. A você verá lo que não pedi Bolsonaro aqui não da Eerste Kamer. A você verá isso aqui também e há contesta a base de saque para Israel BES também há resposta de petição que pedir na presidente do parlamento de Israel CAS. Danke, quizás me pregunta aqui, então aqui vai por contestar a pergunta aqui, mas trago do possível. Al final nós cinco comissões sale per ponto de salida para o que trata nós rumanan isla BES da autoridade que cai baudi nos colegas na delegação de Holanda. Pois nós respeitar isso, então nós sale foi ponto de vista que cada país riba na mesa ta atender sua interna aangelegenheden, então nós sale foi mesmo ponto de vista que nos colegas na delegação de Holanda lo assim mesmo coisa. Numa para nós roupa importante sim, seguro depois de conversação com aquela ribaco tanto Corsão pero se matam e Aruba também então me sale foi ponto de vista que depois que me contestar quizás lota bom para colega Scott Williams e a la vez também colega Snake também dona ng parte nessa aqui importante para nós para que tu nós em ieder geval teniendo cuenta lo que está a situação que está vivendo no momento aqui que nós dona sostén de uma maneira ou outra na delegação aqui que bem apresentar bem a petição cerca nós na nosso respectivo parlamento. Em ieder geval a trobe esta que era sim autoridade de nos colegas de Holanda, então nós respetar isso, consequentemente nós nos pode llegar a sostén moral e então quizás me trabalho em direção rato de colega Scott Williams, que quizás lo que amplia também. Yes, thank you so very much. It is, as colleague Brownbill indicated, with respect to Sabre, Stacia, and Bonaire, that is the responsibility of our colleagues of the Dutch chambers, and as you indicated, the BES Islands made visits to their sister islands, Aruba, Curacao, and St. Martin, and put their case forward. And so we informed our Dutch colleagues of that they came to visit us and that we found a way without stepping out of our authority as islands or countries within the Dutch kingdom to still say, yeah, we understand you. And maybe in the ears of our Dutch colleagues to just mention, in as far as they don't know yet, I'm sure all of them know because the BES Islands have also been to the chambers to try to get gehoor. So, and that's what, and we informed at the beginning of this IPCO, our colleagues in the Presidium of that fact, that we, the three countries, gave a declaration of understanding and support. But it was not a discussion because we don't believe that's the authority of the IPCO in general to go and discuss them. But we did inform our Dutch colleagues of the understanding that we issued with respect to the BES Islands and what they brought forward to us during their visits to the three countries on the Caribbean side. Dank u wel. Dan kijk ik nog even. Wil ik daar heel kort iets aan toevoegen, want het gaat natuurlijk over iets wat, laten we zeggen, het land Nederland aangaat en dan meer in het bijzonder het Caribische deel van Nederland. Kijk, wij begrijpen onze vrienden op Bonaire en Saba Stacia heel goed, want deze vraagstukken rondom die wolbes en die vinbes, maar vooral de wolbes heeft natuurlijk een geschiedenis, omdat er lang intensief tussen de toenmalige staatssecretaris en de eilandsraden gesproken is, inclusief de BC-leden, om te komen tot een bepaalde mate van understanding over hoe die wijziging van de wolbes eruit zou moeten zien.
Dat was het goede nieuws. Maar ja, nieuwe ronde, nieuwe kansen, dacht de toenmalige daarna staatssecretaris en ik ga daar iets aan sleutelen. Dat is natuurlijk zo goed recht, maar we hebben natuurlijk hier ook altijd weer proces en inhoud. En wij zijn eigenlijk wel gewend om dit soort dingen in een goed onderling overleg te blijven doen. En het goede onderlinge overleg is er niet of nauwelijks geweest, dat is te betreuren. En vervolgens heb je de inhoud en dan focust het zich allemaal op de positie van de Rijksvertegenwoordiger. En nu gaan we denk ik een beetje buiten de kantlijnen van het IPCO. Want zo gedetailleerd is er niet over gesproken. Maar wij kijken nu even allemaal wat er ligt. En ik zou eigenlijk willen dat we dit vraagstuk op een zodanige wijze oplossen. Zoals we hier in IPCO-verband met elkaar spreken. Opdat daarmee we met elkaar ook tevreden zijn over een noodzakelijke wijziging van de wolbes en de finbes. Want dat duurt ook al te lang. En als we straks zeggen, die wijziging heeft de eindstreep gehaald op een wijze waarop iedereen tevreden is. Nou, dan zou dat een mooie doelstelling zijn. Zeker als het niet al te lang duurt. Er is nog mogelijkheid voor één laatste vraag. Rick Hart. Ja, ik heb nog een vraag voor de heer Brownbill. We hebben tijdens de opening een aantal toezichthouders, Nederlandse toezichthouders, zoals het CFT, bekritiseerd. Vooral gezien de kritiek dat dit soms de autonomie van de Caribische landen zou kunnen beperken. Is daar voldoende en genuanceerd genoeg over gesproken tijdens IPCO? Danke por preguntar aqui, Thomas Pérez aqui. Sigur bini, anto quizás ta bompa mi por comissário be mes un tono como contestar para minha pergunta. Mi mirando como país nanding reino não sabendo de direção de mais junto e colaboração, anto netamente vou por a mira também dia stelling nan conosco discutir den deelgroepen nan durante die EPCO aqui tabata entre outros riba mira lijnen de consenso como un instrumento of un obstáculo. Nós como EPCO, ahora nós como EPCO no te referiendo solamente riba el país del Caribe, de Reino, pero nos apropiando también, entre otros, de los colegas de la delegación de Holanda, ta di opinión que Rijkswet ta instrumento nanku por ayuda a fortificar posición de cada un respectivo país. Para lo que se trata CFT, entonces a intenção não está para ir em discussão riba no trabalho diário, pero o ponto de salida de mi discurso estava assim para nós por enfocar riba lo que nós temos atualmente, seja que nos guste ou não, que de uma maneira ou outra está formando um obstáculo na quizás no lugar de netamente fortificar a posição de respectivo país na riba na mesa. Consequentemente, den direção agora é minha expressão den opening speech como presidente do parlamento. Pois mais riba, tendo em conta que bota mirando Raad van State mes emitiendo consejo caminho com a direção para conosco por volver para que tanto fortificar caminho nós por fortificar den reino aqui com a mim mesmo como presidente do parlamento, pero parlamento de Curaçao mes para que agora é quatro a mais área nanku tem necessidade para reiken, entre outros enfocar agora é riba safety. Wellicht zou de heer Rozenmuller daar ook nog iets over kunnen zeggen. Misschien als u de vraag nog één keer herhaalt, want ik kreeg hem niet helemaal mee. Oh, oké. Nou, het ging over de openingsspeech van de heer Brownbill. Dat hij vindt, of dat de Caribische landen vinden, dat de rol van de toezichthouders, waaronder het CFT, dat die te groot zou zijn. Dat ze dat als een belemmering zien. En ja, mijn vraag was eigenlijk, is dat besproken tijdens het IPCO en hoe staat Nederland daarin? Dat is niet besproken. Het is eerlijk gezegd geagendeerd voor een volgend IPCO. Dus ik zou eigenlijk u willen verwijzen naar een bijeenkomst die vergelijkbaar is als deze, maar dan uit mijn hoofd op 21 februari op Aruba.
Want dat is de laatste dag van het volgende IPCO. En dan kunnen we u melden wat we over het financieel toezicht als onderdeel van de financiële verhoudingen tussen de landen hebben besproken. Maar het toezicht gaat natuurlijk terug naar de hele opzet van 10-10-10. Waarin een afspraak is gemaakt tussen, laten we zeggen, schuldkwijtschelding enerzijds en toezicht anderzijds. En nou, de vraag of dat in balans is, daar kan ieder zo zijn eigen gedachten over hebben. Maar we gaan daar in februari volgend jaar nog eens een keer dieper een exercitie over halen en kijken wat de voor's en tegens zijn en of die balans goed gevonden is. Dank u wel. Hartelijk dank. Daarmee zijn wij gekomen aan het einde van deze persconferentie. Ik wil allereerst de delegatieleden hartelijk danken. De voorzitters van de diverse staten, de voorzitter van de IPCO en de delegatieleider namens de Staten-Generaal.